Nou, in de leerreis hebben ze het vooral over hoe je het best met je tijd om kan gaan. En dat je vooraf gewoon over na moet denken. En ik denk dat dat wel een puntje is waar ik zeker op kan verbeteren. En de leerreis daar me ook wel mee heeft geholpen. Dus wat dat betreft, het bezig zijn met hoe lang iets duurt en het dan beter in kunnen plannen, dat gaat wel een stukje beter. Ik merk gewoon dat ik met mijn studie en het basketbal te combineren, dat het nu makkelijker gaat. Naar aanleiding van deze leerreis, ingezien dat je echt... Voorheen ging ik echt van, oké, ik moet het over een maandje af hebben, dan zie ik wel. Ik merk nu, ik wil het over een maand af hebben, want daarna begint er weer iets nieuws. Dus ik ga er nu alvast aan beginnen. En ik merk dat ik die combinatie met basketbal en studie nu wel beter onder controle heb. Ik was heel benieuwd naar de stof, omdat je zo'n grote groep hebt waar je naartoe richt. Dat ik me een beetje afvroeg wat het niveau nou zou zijn. En ik denk dat New Heroes het heel goed heeft gedaan om het simpel te houden, maar wel efficiënt. Dus dat je ook daadwerkelijk iets hebt, maar dat ook iedereen het kan volgen.